In de garage is plak van zo'n 100 auto's. Dat binnen er 120 meer als eerst. Maar om erin te komen, moet je goed uitzien. Want zo'n 50 meter van de ingang treffen kuierders, fietsers en auto's elkaar. Dat zal nog aanpast worden. We kijken naar de hele inrichting van dit gedeelte van het Beursplein. Daar zijn op het moment een paar ontwerpen voor. Maar ik heb gezegd, ik wil daar toch nog eens even een second opinion over hebben. Want het is wel een van de lastigste punten van de stad om in te gaan richten. Want er komen hier heel veel verkeersstromen langs. Voetgangers, mensen op de fiets, ook auto's uit de garage en bussen die hier langs de zijkant komen. Dus ja, dat moet gewoon goed geregeld worden. Het is de bedoeling dat het plan voor de werinrichting van de Simmer onder de gemeente Rievaarlijn wordt. De opening van de garage wordt met een Maasbrug gevierd. En dan is het Safir. De eerste auto's binnen weer welkom in parkeergarage het Zeiland. En de automobilisten weten het paard voortendadelijks te vinden. Ja, nou het is hartstikke makkelijk, want ik maak bij de rugbank wezen zometeen. Dus fijn dat er weer open is. Ik moest toevallig hier wezen, dus ik dacht van nou, dan ga ik gelijk even proberen, ja. Hij ziet er heel netjes en schoon uit. En fris. En hij is in ieder geval heel erg dicht bij onze vestiging, dus daar ben ik blij mee. De ondernemers zitten al 2 jaar met haar zaak in een bouwput. En daar kwam ook nog eens bij dat mensen net voor de doorparkeren konden. Nu de garage weer open is, zorgen ze weer positief naar de toekomst. Ik denk dat het straks weer gewoon goed is. En ja, dan vergeet je het slechte er ook altijd weer. Toch? Ja. Echt wel. Nou ben ik nog niet heel lang hier, maar ik ben wel blij dat het open is inderdaad. Hè. Daar heb ik wat meer aanloop. Voor €6,5 kunnen hier er 24 uur staan.